Hallo. In oktober 2017 ben ik langs geweest bij de HVA Dance Center om eens te kijken wat zij zoal doen en om de sfeer te komen proeven. En nu ga ik weer bij ze langs om eens te kijken hoe het nu met ze gaat. Wat is de HVA Dance Center precies en waar zit het en voor wie is het? Nou, de HVA Dance Center is eigenlijk een danscommunity van studenten voor studenten. Hij zit op de HVA, de faculteit Sport, Bewegen en Voeding, op de Dr. Meurlaan. De HVA Dance Center heeft dus al een aantal jaren de Movement Groep, maar binnenkort komt er ook een project. Wat is dit precies? Ja, we hebben sinds vorig jaar een nieuw project gelanceerd eigenlijk. Het is een 7-weekse lessenreeks met verschillende choreografen en verschillende dansstijlen, waar je eigenlijk alle HVA studenten zich voor kunnen inschrijven, waar je de 7 weken naar een eindvoorstelling toe werkt. Iedereen kan meedoen van beginner, als je alleen nog maar in de kroeg hebt gedanst of als je echt wel lekker fanatiek bezig bent, iedereen is welkom. Hou onze social media gewoon goed in de gaten en daar komt een linkje voor het inschrijven. Mochten studenten nou geïnteresseerd zijn om auditie te doen voor de Movement, vanaf wanneer kan dat en hoe? In september, dus het eerste blok van het jaar, hebben we altijd die audities. Dus ook vanaf het begin van dat blok kan je altijd inschrijven. Oké, en dat is dus ook op social media? Ja, op social media zetten we alles neer en krijg je gewoon een linkje naar het inschrijfformulier. En wat maakt voor jou de HVA Dance Center leuker dan een andere dansschool? Nou, wat ik zo leuk vind aan HVA Dance Center is dat we eigenlijk een bij elkaar geraapt groepje studenten zijn. Die allemaal een passie hebben voor dans. Maar heel veel mensen hebben bijvoorbeeld totaal geen dansachtergrond. Dus we zijn best wel een gemengde groep met dansers. Nou, voornamelijk omdat ik hier mijn vrienden heb. Mm-hmm. En omdat het HVA dansteam meedoet aan super toffe wedstrijden. Okay. Dus, ja, niet elke dansschool doet natuurlijk mee aan het... Nee, klopt. Nee. Zo te horen gaat dus erg goed met de HVA Dance Center. Wil jij nou ook gewoon een keertje een workshop komen volgen bij de HVA Dance Center zonder een auditie te hoeven doen, maar gewoon een cursus wat voor alle niveaus te doen is? Houd dan de Instagram en de Facebook van de HVA Dance Center in de gaten. En zo kan je zien wanneer zij een workshop organiseren die voor iedereen toegankelijk is, zonder auditie dus. Wil je mijn vorige video's zien over de HVA Dance Center? Klik dan hier. En wil je geen video's meer van ons missen? Klik dan hier om te abonneren op het HVA YouTube kanaal. En dan zeg ik voor nu, zoals altijd, ciao!